Dus ik trek me wel terug. Het land wordt nu bestuurd door jullie. En dat is bewezen dat alles kan is. Corruptieschandaal is stapelen zich. De bedrijf Culturu TV is signing in. Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anotu hei srefi dat we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van oru, you kan kara concrete 1 to 4. Dat ra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Goedemiddag kijkers van Culturu TV. We zitten hier met onze welbekende Harry. Harry heeft altijd een uitgesproken mening over de ontwikkelingen die zich hebben afgespeeld en afspelen in Suriname. En Harry wil daar zijn mening over ventileren. Harry, ga je gang. Een goede dag, Surinamers over de hele wereld, Amerika, Nederland. Wispe met baru odi Surinamers in Suriname, met baru odi u alamala. Dus tidemi firip contact wansani wan me shirati. Amai go verkeerd dat in senang. Maar na laatste blok. Dus u moest de paraat, us don luku alasan so opsa. Want die no na paniek voetbal de man tak epsa no in senang. Karma da mindri de no. So paniek voetbal de play. De bigik beschuldigd de srefi no. Maar meer was aan laas. We hebben telkens over Panama, Babylon. Brada, amoni dat na laulau money. Actie amang pe amoni de voor a 5 jaar samans doen. Ieder jaar heeft Suriname een vaste inkomen. We kiezen voor goud, voor bos. We kiezen voor alle soort money economie sena. Actie de man pa money de. Ama taigunu dat amoni de na surfingbank of bank nena. Want nou weet dat ze na hè, uno mo sabi. Maar een surfingbank, de man taka money de. Aksa ma pa bank dat de. Actie na ma mere wan damo no mo. Ina herde na dat actie ama overasan dati. No wan fu uno ne arki aksa ma de san dati. De mai game uno, de mai fufuru ne tau fesi de mai furu uno. En bepaalde uno e vrede. Futaki, omdat de man gi u money toe. U nya money toe. Dus a her senang bevolking no sab dat na so forma den pot dape. Menet anu uno anu alamala na forma. Maar het merendeels na forma so pot dape. A money fu Panama, na Babylon is chicken feet. Actie ama pe de miljarden de sabe ko in senang. A goud, olie, a busi sare ma e kapu de hout. Actie de man pe amoni dat de, pe surfing bank de. Wat ama fufuru no usrefeshi na o egi aitembe tegun. Ama fufuru no. Ama guanga money. Ama no man tegu pa money de. De mana oplekt ama taki. Maar by the way, wansan me wan aksu no. U arki mo aksu wansan ni. U ap insenang wan mevrouw Maduro of Madura of weet ik veel van vrouwen of na Midoro of vading. Mino sabi. Madura. Madura, oké. U aksa vrouw dat gimi, wansan aksen gimi.
We werden 2018 we werden na sranan. Dat probeert hij Brunswijk naar de man dat petak. Hij smeri voerman op afstand, hij smeri voerman. U accent gimi no sa hij smeri. U accent gimi sa hij smeri. En ik hoop dat hij je antwoord of me kan potet op wat app of sam, me kan lezen sa ataki sa hij smeri no. Want koude in apoto me bereken dat ja, kan aan de man smer moro. Wegens van de kou kan na foto aan de man smeri. Maar accent gimi Harry en actie u graag, mevrouw Maduro of Madura Feining. Zij is meer no, want je bent tijdens maar je smeri voorman op afstand. Zij is meer no, dat mi wan sabi. Je is meer Santoki, je is meer Gayadin, je is meer Yogi, zij is meer. Brunswijk, zij is meer. Want mi no samoro zij is meer, want une kort aan dat soort punt dat die. En boas aan mi kan tegen no, alasani spikri fasi. Je grond tapushi en de ma elesi dat een president no corrupt libisma. A her PG da penanga de man na VHP mi bete. Luko mensen niet sana insana. O kirtu ingi boy. De man vervoer om mijn money ala list amai taki wo suku o setwa wan plan dat de mau luku sa de mau do. Den toch nooit door een PG. PG nooit straf van hun die staan in Nassanan. Voor de stand de mij haal uit. Nooit de man komt voor het gerecht. De mij soort op blakke man. Zodat je doet aan zijn, luku Bordeaux, de mij la Bordeaux baka. Tak Bordeaux chiris, maar terwijl de mij lei. Bordeaux no chino was man. Maar ik sang wanga money voor SLM. Paar maanden. Den tuboy san naki amas abeser anga ijswagi nakiri san borok moto isana. Pere man dat de. Alla sansa de hun staan die doen instaan. En mijn vriend heeft takker. Mijn kaart de man gewoon. Alla sansa de hun staan die doen instaan. De one straf voor de man kiezen. De man kon niet eens voor het gerecht. De man kon. De man. Una man si etes heeft ze. De man la Bordeaux baka. De man ekos een brunchie. De mij kost een Belfort, de mij kost alle des maar op luku dat alle de man zijn op de man. Luku no den no bezig na meneer Oostburg nog van man. De bezig na man. Alle man zijn op een mofo tagi blaka man. De mij chati futu op de mij doen asan na you. En awa idee dat emeki uno se etaki over senang die de fast senang de mij kiru alamala even no lukbu. U alamala de mij kiri. Want luku se pta Belfort no. Maar dat is ook maar uit dat kondregwe. Bordeaux demanda Bordeaux baka. Ronnie demande arki Ronnie strefi. En fama denk Belfort de tenwan trakondre. Fugo suku yepi. Er is hier not de insanan, not de insanan. Wan staatslid. Amana lid. Wan staat. Luko pa mam go suku yepi. Luko pa mam go suku yepi. No amano sa pa man, no amano sa safe sanga man. Bi oyera man da Colombia, ma safe sa in Colombia nga man, nobody knows. Kade uno sabi ro ka potaman tapwa ni usuju no mek uno jana Nederland teretu. Maar als hij awantere, alle blakke man, zij ik kom op die blakke man. Opo ailuku bong, zij heeft zijn de man. De mij versteren weer maku ede, maku etagi blakke man, maku etagi ampanisi, maku etagi ala den volk maku etagi. Lugu sa de mij donga maku. Lugu sa de mij donga sebrano pike. Lugu sa de mij donga patiko of faboinen. Lugu sa de mij donga de man. De mij sloto de man. Ooit is de man soort van Hindustani nasenan. Ooit is de man soort van Hindustani nasenan. Terwijl Hindustani waka furu dat in senan. Milat ne chef tak nesani. De man af furu man. Chantak na emofo dat do se tak konde. Mishi fada ma se tak konde. So furu man de na man baka. Want konde de no man seti.
Want Senang nooit vanaf midden in Senang, nooit misschien wel kou en wakker naar centrum voor Senang. Pada man is ko aan het bouwen of na kung van kou een smeri of sang. Maar Senang aan de vasan dat die brada. India aan de vasan dat die. Senang aan de vasan dat Senang of kwakan. Maar me was ko uno boy. Karma. Uno sapsara karma. Luko uno we blijf broko banana uno. E jiba kanta skol nga nesna. So karma kom indri uno. Te karma ko outside panic en dat we misumo voor de taxani. En dat dape de money. Dat na karma. Chan. You boy you. Mino sabiara maar met tegi elek mino be verwacht die nooit milibi. Dat was Hindustani. Bodu dis nanga Senang. Nooit mino be verwacht dat staan disi. Nooit mi wama be actie mi tak nooit mi be aba idee dat Hindustani na so umaniri takru. Nooit mi be aba mani dati. Dat maakt vanaf de dag mi no ebai roti. Mine bay nek sa Hindustani. Mine bay nek de nafse nek jimi. Mine bay no wanya san na de pemi musnya. Mine bay man. Omdat mine vertrouw de moro. Ze zijn niet meer te vertrouwen. Buiten de dimisap na Senang, die de ina politiek, dat we wel kan de mon jou ansani. Maar uno schrijft in een foto, u kan tapu we krijgen we want mine bay no ansan moro na uno. No roti, no bara, next mine bay moro na uno. En ik hoop dat alle Senasma in Senang dwasan dat na uno. Ik hoef firi sa we doen. U kan go bij sana yang panesi. U kan go bij sana ingi. Yang panesi ap mek roti. Senasma e bor moro Hindustani. Yang panesi e bor moro Hindustani. Dus uno ap uno fano do. Maar niet alle Hindustanen toch? Zijn zo. Ik heb het niet over al die Hindustanen. Dan zeg ik bepaalde Hindustanen zijn in de politiek. En ik misbruik voor Senang. Want dat is het. Jullie maken misbruik van Suriname. Omdat u sabi dat desmasan de insana dat. Want na uno wakatak desan toch. Dat zij dom. De no ga scoren toch. Uno ga scoren. Uno gona scoren. Ik wil sap graag pe u tek de diploma voor nu. Want de meeste diploma's zo op nationaal. Na vals. Want alles al meer ekba. Na vals, na fufuru. Na de Hindustani voor India make them san vals san dat doen. En doordat de make them vals san dat doen, door we transporteren den konasenang. Voor ko je punu voor furmoro in na country. Dat we doen. Maar gado de boy. Temete je karma. Karma is inosafsa karma. Karma na gromma voor senang. Na wa ingi vrouw. Na gromma voor senang. En dat op het verstaan je nu nou ede. Isabi, we met hem si voor broeder vader in de man kondre. En we doen al don san we doen. Tak u ga scoren. Te je be ga scoren de diploma zoals zo de man dat dat kan je betere dingen doen voor Suriname. Maar no vanaf hoe kon jullie zitten al bijna 5 jaar. Wat hebben jullie voor Suriname gedaan? Geen moer. Zo voer we voeren. Tramai voer grong. Tramai voer money. Tramai voer go to so voer we voor voer. De chino man gomora scoren, wa bu scoren se de no man kisi. Sawe dwanga money na gado wan sabi. O me kook de ma effenja na Nederland. Moto Senang. We tak dat is ma mus kofre na SLM. Ik denk dat mi ogo fre na SLM pe ogo pot kook in a ondra cockpit pe smak aan go dede. Want if wap de dosu dat lusu of wap de an trali dat lusu dat nakanga wap denk an kasif de fabrik machine. Dat ik keer alasan was like in a fabrik machine. Dat fabrik machine de onbestuurbaar. Na dede we go dede en no mine me kirmi no wang. Me dede tap mi fasi. Maar mine go na fast dati u go lijst in fabrik machine. Hier dosu verplaatsen schrijf tijdens de vlucht op een man nakanga sanisi u allemaal go dede na fabrik machine. Mino efrei na fabrik machine u kan tak zo wan na omo voor. Dat we liefst na fabrik machine no afran. Mino efrei na fabrik machine. En met die alades massa actie met tak. No vrij na fabrik machine. Het is veel te gevaarlijk. De man zei ik tak dit doen aan dat penassenang. Zij schurken naar vervoerman, naar zij dieven. De man zoekt zo voeding, de man zoekt transma en de man aan next te maken op je dede.
De man am next te maken als die. Want zo aan Hindustani de. Want Hindustani die gaat over lijken. Niet allemaal. Niet allemaal. Maar de Hindustani staat in de politiek. Nanga de familie. Nanga de vrouw. Nanga de ching. Na zo vervoer man. De man dat die. Het zijn opkomende oplichters, opkomende dieven. Meer heb je leg was er dat uit. Hoe ik dat wel foxen nou? Dadelijk we oud tapu. Volgend jaar, dat is dat man ba. De man was zingen, dat akaba. Tena bergi fu kanka Jezus. Tak akaba. En tak ba. Mino dat is naam in Nederland. Maar ik ben graag naar zijn naam. Maar ja. Mino kan kon zomaar in zijn naam. En dat mino kan gaan zijn naam. Ik kan gaan zijn naam, maar als familie bij de fos mi bij kon naar Nederland. Die bij de in zijn naam. Fos mi bij kan Nederland. If mi bij de ete apis dapen naar zijn naam, dan ben van ons mi ube kiri mi kaba. Ube kiri mi nanga de matif mi ube kiri. Ook ban adon de san sawe dum no, bon me kudu den san tanga mi. No so bo give money. Maar voor ne give money we pina mi nanga de matif mi ubo sabo mi tono. Yubo si sabo mi tono. Mina pour de man pour mi uit zijn dat ben ik gwe. Moet uit Nederland mi gwe. Maar mi be dapen nanga de matif mi ete. Ibo si sabo op sa senang. Dat je kan dus koud, je kan dus zeggen wanneer alles wat vast is, alles wat manier is, fu tackle you. Of je kan dat iets maar bos op te tackle you. Te tackle you, no man op dat to tackle you. Maar meneer doet dat dat morgen, met daar Nederland me ko over meneer doet dat morgen. En dat na uno kans no is er nou. Dat we met misbruik van konden. We doen zo wanneer we voeren. Sane diri. We staan in een last noti. Alles aan hun staat. Look, morgen val ik maar leggen uit. De man is zeer groot, de man is actie de man per de mij potamoni. Actie de man per de mij potamoni en suma zeer agron. Heb na san toki zeer agron, actie san toki omeni zeer agron en pam pe potamoni. Want dat money moest gaan naar centrale bank toch? Aman takik ba en hij pot no money naar centrale bank, en hij pot het op service bank. Dus dat 8 miljoen voor Panama naar Babylon hotel. Is check-in feed. Agwanga moro voor money den gwe voor nu. A money sta alle jaar economisch na. Een jaar opgave van Suriname is verduisterd. 5 jaar lang de voor money. 5 jaar lang de voor money. Ja toch? Den go bij osso naar Azië. Terwijl we pina in Senang, unabif nyang, de man am next te maken na unu. A volk dit nou allemaal er, men net tak allemaal, maar volk nou saka soort volk. Echt met egi, bibe mag de man die zie, maar atemi ko jere den san die stade mans doen en de te volk a politiek stade mans doen, dan hoef je geen medelijden met ze te hebben. Je hebt abnormaal medelijden naar Hindustan, want Hindustan is naar medelijden naar jou. I love you in your visie. Niet allemaal. Hou me ten goede, niet allemaal. Degenen die in het politiek zitten, die moet je niet vertrouwen. En dadelijk, trajari, door konau osso. Ze gaan met geld komen, geld. Wanneer ik ook achterlijk toch, ze gaan jullie geld geven. Wie kan stem giden? Tika money, maar no stem nooit moro giden. No stem nooit moro tap Santoki of VHP. Nooit moro no stem tap VHP. Ook toe Abob. No stem nooit moro tap de tumalisi. Want Brunswijk et taki na Santoki et doa man. Maar Brunswijk mek Santoki doe den sandis nanga uno in Senang. Want if abe saka titel langa teng, dat is hij no ben kamp sanga uno in Senang. Maar no Ronnie, eerlijk gezegd, met tegi no eerlijk, zet het reisje helemaal uit. Taas don telek averkisen kon, no saka je titel no. No saka man. Taas don telek trajari 25 mei. Dan hoor je positie, no saka positie. Want dat de wani. Wat de wan vervoer sani, maar van jullie naar VP dat hè. Dat je nog kan doen alles aan, want dat de denk je, Ronnie houdt ons nog in de gaten. Want Bouters nog deed, dus nou, je moest orde maar in de gaten. If iemand tenminste. Want eerder zijn er bij Takita. Ronnie, maar eigenlijk ben ik zo, zeg ik ook aan een mansie.
Minus op exen met euro kan, want you jere samen bij actiebouters toch? Geef alleen ondernemervergunning, wapenvergunning, voor de kan sude juka kiri. Je vergeet hier niet. Ben je dat vergeten? Mino elkaar juka. Mi elkaar ju aan senama. Omdat minanga ju na wang, a viri sam tap mede dat you abitu. A viri sam ap mindri mi foto na dat you abit ook toroni. Minanga you na wang, kade mi lekti moro you ma, minanga you na wang, uno na brada. U ala blakama insena na brada. A boto san chow kong, chat u ala mala kona senang. Kade you pa, you voorouders na mi voorouders best don sei nanga sei ina boto. You voorouders no be mananga sani alowe gwe. Mi voorouders kade be vreda no bo alowe datang. Maar we zijn families van elkaar. No forget dat die minaf mongo. En if je actie neef Walter Sumana Harry dat tegi Sumana Harry. Blakaman nanga mi nanga blakaman na wang. Uno na wang. Ja? Uno ko nanga wang boto na Afrika ook moto kong. Afrika wala malak moto Afrika kasana. Dus Ronnie, dat die tronga wan sana vrouw, me verster you. Lik brada me verster you. Mi love you vrouw. Mi love dat alles aan moest wakaboen nanga you vrouw. Dus no inom saka you titel me begi you no saka man. 25 mei, dan je saka man. Maar no saka man no. Want if je saka man, dan heer sali gide man. Dat je moet vernietig zijn moro. Dus no saka man, me begi no saka man. En no se no wa enkri man for you. Go na bushi, tak de go suku sudati. No dweng. Make de sudati step go do maar de massa organisera maar mevrouw amar tomorrow no afane Matura. Motera no? Matura. Mevrouw Matura, meer na ena dienst na ena hoofd voor de sudati. Make en de sudati go sukaman. De app kennis toch? De like kennis de app kennis de be kan set sanan toch? Make de set me kuluku. 5 jaar ik bijna des dong, maar niks de no do. Niks de no bouw. Zo vernietig. Alles aan den vernietig. No one gebouw no de dape moro. Voor lanti, dat kan go dape. Niks no de moro. Lugu heeft ze in a DNA. Zo probleem. Zo don staan we tak dape. A DNA voor uno dape na sena. Montai go wan staan in. Wan chin tussen 10 en 15 jaar. A verstammer wal lofu dape in a DNA. Dem chin zijn geboren buiten Suriname. Tussen 10 en 15 jaar. A verstammer wal lofu no sans don dape tak we redener. Tak we het kondre. Uno no sap niks voor kondre. En terwijl nas ma wan sap sabe do, dat je moest motor uit Senangwe. En dan volgens ze het nieuws. Dat was shisa uno edu in Senang. Want terwijl de in Senang, a nieuws uno ne tegen sabe do. Die nieuws geven jullie niet door. En de man zei, van de man is bakaya mi garo jong, de man zei, de journalist. Is treurig, is zielig. Is treurig, is zielig. Amor beto mek te wama go interview man. Mega manga lembo. Mega manga lembo. Lembo saf samu stakanga de maar lembo accident. Maar uno journalist. Jullie zijn gewoon mislukkelingen. Jullie zijn gewoon mislukkelingen. Dus minimaal goede 1 punt. Ik moest goede 1 punt van 1 tot 10. Dat is 2 voor mijzelf te veel voor jullie. Hoe don't je dongweli bunu. De ondervraag zou we ondervraagd is, maar slaat nergens op. Nergens aan mijn sla op. Uno moest go zoeken zijn uit. Toen we vertellen over was, dan moet je gaan uitzoeken als het klopt. Je don't go aksaman tak, ja maar wat heb je dan gezegd, waarom heb je dat dan? No. Go suku sede me kan man takasan dati. Go suku. En dat uno man. We vrede. Want if you go suku I kan at day. Je vrede tale tamara ilasi roko ino manyamoro. So vrede we vrede. En a journalist stik voor uno insena. A vrede sa vrede we pot desma insena onder het was wat tu koma we pot desma we make desma vrede. Want if uno ne opo taki. Dat desma sef no taki.
En if de smatak was aan, we gaan onderzoek zijn met smatak aan. We gaan lange nas, maar we access smatak, maar waarom heeft u dat gezegd, mevrouw? Want zo don zijn we accidents maar. Zo don zijn we accidents maar. Go zoeken, waarom heeft die mevrouw dat gezegd? Go zoeken. No go access mevrouw heeft dat gezegd, waarom? Nee, go zoeken of zij met attack aan dat. Maar dat ook niet doen. Lek we go weer des maar iedereen nog maar accidents maar lo rosso, lo don zijn, dat we kost op televisie. Dat is mais do luku maar lekker was aan. Me konasan na ma onto was aan mo tego nu. Mine luku televisie. Me luku so debat te ma eridener na PWK da PDA na of PWK la sarape. So den san dat me luku na sana. Want unam next up televisie, next uno masorisma. Next uno abi. Jullie houden die mensen gewoon zo achterlijk houden jullie die mensen. Mijn kassen naar mij, jullie pokken of jaren 50, mij de mij draait. Jullie zijn niet vooruit gegaan, jullie zijn achtergebleven, jullie zijn blijven staan. Utas snapa wan pressie, uno ne verbeter. En aan de uno schuld, naar de politieke schuld, naar de man dat is schuld. Want de man ega door zeker, de man zie wat ze hebben, wat ze als ze goed denken. Maar de man doet dan aan dat die uno. Ze hebben niks te maken met jullie. En dat vind ik jammer. Ik vind van een man dat die valk jammer. Omdat de mij klagen zijn, toch klagen, tak ja, de man dat. Maar hij zit vaak hier. Vaak zit hier. Nou, als man luka man, ja, de enige man zijn luka man. En de blakke man zijn aan een drop verstaan, dat de man tegen na man. Maar de blakke man is afverstaan, de Japanese, de Ingi afverstaan. De nego pa man. En als op dat na zo de minder de hun staan niet uitang. Want, zeg ik het nog een keer, hun hebben een container laten halen uit weet ik veel Engeland met het papier wat ze het Surinaamse geld meedrukken. Dus a papier als er mij druk aan money voor wat 7 cube container de naar de hun staan niet. En aan money dat de maar epai uno. Uno je dat om een 100 geloof is de vals druk verkeerd. Dat komt er van te voeten zien en denk morgen. Je denkt alles en is makkelijk dat je go. Dat het te kunnen inzetten. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Ze zijn nou moeilijk voor drijven. Ze zijn nou moeilijk voor drijven. Ook kan drijven makkelijk, ook kan drijven. Maar om jaga man is, op jaga de man is goed. En nooit moro, uno moet spotten, wat Hindustani. Komt dat ook wat Hindustani. Komt dat wat type Hindustani, like Santoki. Screen de man boom fossi. Nooit moro no pot wat man like Santoki, dik president. En tama lasa roko president, uno moest je no wow roko in senang. Meka donder op we. Pote voor sa strafo hè. Uno meka lewe we zomaar. Sroteng. Wat amoni sa agwe, an of wama amoni na fa staat, na fa kondre. En na kondre moni aman chagwe. En na kan go pa wani wi sot kondra go, zodra je bel is script. Want uno kan script briefje ja na Nederland. Kan je dus nama no ma script briefje. Maar uno kan script briefje ja zo na in Nederland. Dat we zouden maar dat je gwen een kas voesenang. Het hele kas 5 jaar lang bij met dat geld ervan doorgegaan. Dat we zoeken, met de man chari kom bakasanang. Dat we tak nanga you. Jogi is full grown. Broers, wij hebben full go to, you have full money. Is het ook? Broers, wij hebben go to, jogi is full grown, you have full money voor sanang chagwe. En zo belachelijk je doa man. Je tera money go nyana je familie na dorose kondre. Dat de Hindustani zijn in senang, de Japanese zijn in senang, de blakke man in senang na die ingi, kampina de mag dede, de mag go jumpa bosjebrug, kieden schrijven, want ze ziet het niet meer zitten. Dat na uno sanita, dat na uno manier voor politiek bedrijf en die soort dingen toch. Dus daar komt het op neer toch. Uno want je next, uno money. Sumanabi meka go kiren schrijven, toch? Wel, als schrijf staan dat hij, sa u doet doen nou, maar hoop dat aan je regering zijn kon, doe dat naar uno toe. Je gaat straffen, en de zijn je bij de zijn leg van de smij bij de zijn nou,
Zo je bij een man. En je moet euro betalen. Geen SRD-euro laten we je betalen. We pot verstaan die uno in de stad. Het is jammer dat die boy, dat die jullie staan niet. Ik had het nooit van jullie verwacht. Nooit meer bevraagd dat aan die. Want mijn braaf me ook toe trouwen naar af jullie staan niet, vrouw. Want heeft me ook toe naar af jullie staan niet. Misap jullie staan niet bij me op om in jullie staan niet, maar die me abi. Maar als aan die zie, had ik nooit achter ze gezocht. En de man heeft dwars aan die toe. De man zei dwars aan is dat de man voelt Chan. Chan kon naar de man yogi. Zogenaamd de mouse zet kon de hun staan niet, want kan bouwen na af. Ushi ook kan bouwen na. Ushi van je bouwen na. Voel kou in na foto. Nadat je elkaar bouw foto. Lus kou in na foto. Je ziet van we sali een balkon voor ons vadon boroko. Uno na afverstaan. Uno na afverstaan. Die staan niet na abi verstaan. En die anis afverstaan zou abi na fufuru. Uno na abi verstaan. Want if we abi verstaan, na as koro zou taku go, dat uno be mag chasana, nooit ko ina we disi. Mensen hebben jullie vertrouwd, mi ook toe be vertrouwd uno. Met de man tak abon, gide me een voordeel van de twijfel. Laten we kijken. Maar ik had geen hoop in jullie. Maar de man vindt dat ja, jullie staan niet geboren nationaal, ze mogen ook president worden. Ik zei oké, is allemaal goed. Jullie hebben gelijk. Laten we gaan kijken wat er gaat gebeuren als hun niet aan de macht komen. En we hebben het gezien. We kiezen maar zomaar. Vrijheid van mening. Wat is er met vrijheid van mening? Mensen mogen niet zomaar meer praten. Want if Masmatak Masani, dan wordt hij opgehaald. Of hij verliest zijn werk. Of hij gaat de bak in. Of weekhiering. En alle de man, de blakke man, sa fok op in de man. Al die schulden zet ik op jullie, jullie staan. En als jullie staan, zei ik dan, in het parlement, op jullie zet ik al die schulden. Als hij schrijft naar Belfort, meneer Param me daarvan een jama san mekaman kon deden. Bouterse, if Bouterse no dobe go ubo chire wana datu bowani. Poten nas in one cel, no man sabi uje vergef meka dede. Adatu bowando. Die breed agwe. En als zelf sa you make dat pechan. Na i mekengi yanga jogi na a jonki. Ana gayadin. Ino siya tayo weer bril constant tayo weer one bril. E ai ready. Walof uno na asema. Waye ready te we drink sopi. Uno na asema mag no sabi. Gayadin is een asema. Maar hij rookt ook. Maar is een asema. Meka pura brada look at ai. De ai ready en asema ai ready. Look at ai dog tegen me baka. Dat meka ne pura bril. Ane pura bril. Jullie zijn zielig. Juno sans do in het parlement. If uno ekaru sef geleerde. Uno sans do in het parlement. Ekaru sef geleerde. Dat atere sabroswijk taka ori. Patere e bigi ondro se dape na koni datu abi. Patere e bigi ondra kou dus aura tere tok. Maar patere e bigi wansan dape pa mai pupa. Dat na akoni funu. Trakoni no de in unu ede. De man vindt 600 kilo no na Nikeri. Fire leg dat uit. De man vindt 400 kilo in een vliegmachine. De man vindt 600 naar Spanje. Onder Bouterse bewind zijn is no bepsa. No uno mangi Bouterse schuld. Suma wodi schuld no. Suma wodi schuld no. Uno mangi Bouterse, uno mangi Bouterse next maar toch. Maar Bouterse is niet meer in het publiek. Bouterse no de, want u begon cheering anode. Agwe. Dat no, aman zei tak no na Oostburg. Misa dat misabi en mi je tegi mi dat wo cheer Oostburg. If Oostburg no lubu wo cheering. Ah eh. En de aman zo cheer Oostburg. No blaka malik inschrevi. O cheering. De hun staan op pai wan blaka man go cheering. Uteku ailuku. Uteku ailuku, want zo laag zijn bepaalde van jullie. Hoe lagi te lagi sef gwelibuno. We make one frame the man kon give money go kill you egi brada. Dat so don die you there go dwe ook toe. Skoutu jong. De man senu go kill you brada. Dat we go to
We gaan weer zoet de man kiri unam niks te maken. Maar om onthouden waar staan je? Je actie alle deze koten staan in staan, want je bent daar zijn. Te as aan ziekbaar. Je staat de senas mau dwanga je. Je keer want sena manasena, je staat mau dwanga. Want alle de rechercheur naar die man staan bij de fos unu, san chiris manasena, allemaal dede vandaag de dag, allemaal daar ondergrond dede. Des mau visu breed, des mau du senang ute ulubung. Senang, metegu senang. A karma senang. Na ingi mau prating. A ingi mama fu senang, ingi mama fa doti. Dat prating junu. Want we make tumsi food dot broeru fado ina konde. En dat dan wan bun sangi senang, senang ano dati. Senang na wan paradijs, senang ano wan moord. Pemoordenaar etanang san do kiris manang san. Dat ano sanang. Uno chaso na kon na vast dati. Maar dat is Suriname niet. Suriname is een vredelievend land. We onthouden dat boem. Ja dan? We moeten ta India koyong. Ta India ook moeten koyong. Dat lukken zou we doen jong. We ben bad dat we de black amai make ik zet naar Afrika. Ube meklik sana na Afrika toch? Dat is ube tak toch? Dus op don drop go baka Afrika toch? Wel no even potpunten, ube accident ingi soma mus don drop motor in sanangwe. Daar je dat you nanga you follow mus gwe. Want sa you nanga you follow do in sanano. U vernietig akondre. Lugu wat rasei. Is deeg. Stupefair. Ik kan go kis tigri dap wat tigri fa gracie, tigri dek badape. Ik kan go kis bige kis tigri dap ek ba. Overal in de stad, amai tingi of na a pupa fus as tingi smeri fu India, u wan kompot in senang. Na dat u wan kompot in senang. Het gaat niet doorgaan, my boy. Het gaat niet doorgaan. En u kan doa masa u wani, te uno na in Europa of Amerika in de koweri, dat we kan senang. We doro senang. Isabi? Wodoro. Ti asan ko weru nu ere na Europa want dwa lofu nu wan kom bakana oso. Wan go bakana oso want je karu Nederlander. Mi ano wan Nederlander. Mina wan Surinamer, mina wan Surinamer. Mi ko boro na Mongo achterstraat. Mi na wan Mongonees wan Surinamer. Dat na mi. Mi ano tata. A passport. Dat na wan tata. Ma ano mi. Want wasan dat bu in ere. De meeste Surinamer staan dia. Na een paspoort naar een Nederlander. En een Surinamer. Een Surinamer is gewoon een Surinamer. En ik ben een Mongonees. Ja? Ik kan nu even, maar ik hoop dat die me kan etualesi. First, afverkiezing. Maar ik kan herinneren dat ik Uno no moet stem op de partij this morgen. No stem. No stem no op een binnenlandse partij. Want de man van binnenland sapt zoals wat er in het binnenland gebeurt. No sapt sa in foto's even. En aan binnenland, aan in abusi wan. Aan binnenland de alasie, ada corona ook toe, ada alasie, ada niet keer alasie. Dus we moeten gezamenlijk alles maar moest nyang. Aan hun Hindustani wan moest nyang. Maar wij voeren money, wij doen dat niet. Nospang, karma ekong, nono we play panic voetbal batok. We begin beschuldigd maar kan er zo staan dat dat mino wakti, yo eres opsa. Mama afgrond tapu, a ingi ma opos verstaan juno nou ere. Utanteki. Me gwe watalis me kon, mo baru odi uhoru stref rustig. De braaf mi dapena watrase en dada nanga fatrani. Dodo. Dada nanga dodo, uhoru strefi. Uno rigeri tumsi, want if we volgen aan geschiedenis, we volgen dat allemaal zij tak tumsi trang in senang, de mau go joma keri, de mau go kiru soma, de mau pot verkeer jono kiru nu, u forstek u bradaf mi, wat uno na bradaf mi, mino blaka male unu, u forstek tak, me bar ala blaka ma u forstek tak, ingi u forstek tak, wat unu nyama kabut katibo dapen in senang, ingi nanga blaka ma nyama katibo, a unu brudu fado dek in senang. Dus we horen strefi, het komt wel goed met jullie. Uno spang. Dat die bon takan uno pa.
Nanga bigi brada saw allemaal met taku allemaal oru strepi. Nog een jaar dan is het over. Abu. Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account. Zoekt u als ondernemer naar mogelijkheden om uw klantenkring uit te breiden? Culturu Media staat klaar om uw bedrijf of product op professionele wijze onder de aandacht te brengen bij een breed publiek. Met bewezen succes hebben talloze bedrijven voor u de weg naar ons gevonden en hun tevredenheid uitgesproken. Neem vandaag nog contact met ons op om de mogelijkheden te bespreken. U kunt ons bereiken via telefoon op 064 8511407 of via e-mail op sales@culturu.com. Succes gegarandeerd! Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, wogo luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is respuntu. Suriname zo'n hele clan, maar go depti hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama sranan, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, isha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be wela fu wat I guess that I go. Be korosi na ngale take blow. Yeah. Be horde gia pina follow. Be descapudi eshi jano wolo. Be te draide ne juki anga dollar. When I go follow. Culturu TV. Be anyu sunele. Culturu TV. Bribi TV. Culturu TV. Be anyu sunele. Culturu TV. Bribi TV. We go diki diki, unegwa so smanen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arga problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make u stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijstak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Bied kwadoro misgat, want je weet dat. Culturu TV,
Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Dus krijt en share make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwanga i kragi. U de borei dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Gewoon een beleiding. Een probleem van volk naar de stijging. Dat bekwet aan mij dat volk voor de ta eisding. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturu nyunsu. Paste fa stratis respuntu. Ude baniu. Sadef arkina niu. Culturu nyunsu. Paste fa stratis respuntu.